Arno Verschuren, gefeliciteerd. Zojuist je handtekening gezet onder een contract dat je tot 2021 aan NAC verbindt. Dat lijkt me een heerlijk gevoel. Een eerste reactie? Ja, dat is inderdaad wel een leuk gevoel. Ik ben heel blij dat ik mijn contract hier heb kunnen verlengen. Het is een heel mooie club waar ik graag speel. En ja, kijk, door hier langer te spelen, ja, word ik meer gelukkig. Dus ja, ik ben er heel blij mee. Het oorspronkelijke contract liep tot 2019. Wat maakt dat je het op dit moment open hebt gebroken en hebt verlengd tot 2021? Kun je dat even uitleggen? Ja, ik denk dat dat door beide partijen een beetje komt, van NAC zelf en van ons een beetje uit. Doordat je contract afloopt, ja, kan je zomaar eigenlijk weg volgend jaar. Dus ik denk dat dat via NAC, dat ze dat ook niet echt willen. Dus daarom hebben we een overeenkomst gesloten om extra 2 jaar aan toe te voegen. En voor jou persoonlijk, was het een moeilijke keuze of was het vrij vanzelfsprekend dat je ging verlengen? Ik ben heel blij dat ik heb verlengd. Het is een heel mooie club. Ik heb de laatste 2 jaar hier schitterende seizoenen gehad. We zijn gepromoveerd vorig jaar in de Eredivisie, een heel mooi jaar. Dus ik ben alleen maar blij dat ik hier nog langer mag spelen. Ja. En je kwam over in 2016 van Westerlo. Op welk gebied heb jij op persoonlijk vlak stappen gezet? Kun je dat concreet uitleggen? Ik denk dat ik hier in die 2 jaar heel veel heb gespeeld, dus ik heb heel veel stappen gezet. Qua spelen, speelminuten heb ik hier bij NAC echt heel veel minuten gemaakt. En zo maak je grotere stappen, word je een betere speler. En dat wil ik nu de volgende seizoenen ook nog doen. Ja. Ja, want Hans Smulders hecht veel waarde aan een individuele ontwikkeling van spelers. Heb jij ook zo'n plan? Hoe ziet dat voor jou de komende 2 seizoenen eruit? Ik denk zoals de afgelopen seizoenen ook zoveel mogelijk spelen. Ik denk dat je zo het meeste leert en op trainingen nog ontwikkelen. Nu met de nieuwe trainer komen er weer nieuwe dingen. Dus het zijn nieuwe dingen die je kan leren. Dus dat is ook alleen maar goed. En ik denk dat je zo door veel te trainen, veel te spelen, gewoon veel stappen zet. Ik denk dat dat een beetje de bedoeling is van. Over 2 weken de eerste training. Heb je er al een beetje zin in? Ja, ik kijk er wel naar uit. We liggen nu toch al een tijdje stil, dus het begint toch altijd wel een beetje te prikkelen om terug te gaan trainen en de wedstrijden te spelen. Dus ik heb er wel zin in, ja. Alvast even een verwachting ten aanzien van komend seizoen. Kun je daar iets over zeggen? Ik denk dat we net als afgelopen seizoen in de Eredivisie, ik denk dat we nu iets sneller ons moeten veiligstellen. Ik denk dat dat ook gaat gebeuren omdat iedereen toch een beetje nu weet waar het om gaat en waarover het gaat. Dus ik denk dat we gewoon vanaf de eerste wedstrijd alles moeten geven tot de laatste wedstrijd. En dan hopelijk ergens in het midden of linkerrijtje erin. Ja.